Komende weekend hebben we een buitendienststelling tussen Akrum en Leeuwarden. En tijdens die buitendienststelling gaan we ter hoogte van Wirdum een nieuwe fietstunnel inschuiven onder de spoorbaan. Deze werkzaamheden maken onderdeel uit van een groot project, dat heet de Haak om Leeuwarden. En met het project de Haak om Leeuwarden wil men de ontsluiting van Leeuwarden verbeteren. Om de overlast voor de reizigers zoveel mogelijk te beperken, hebben we de tunnel voorgebouwd direct naast de spoorbaan. Het voordeel daarvan is dat het spoor slechts eenmalig buiten dienst hoeft gesteld te worden en we kunnen de tunnel in één keer inschuiven. Het is een gewicht van 555 ton. Dat gewicht wordt in het weekend opgetild door middel van vijzels en wordt dan met een snelheid van 6 meter per uur langzaam vooruitgeschoven richting de spoorbaan. Voor die tijd moeten natuurlijk de sporen eraf worden gehaald, grond ontgraven, tunnel wordt ingeschoven, aansluitend wordt de boel weer dichtgegooid, dus zand aangebracht, verdicht en dan worden de sporen teruggebouwd. Het totale project is een samenwerking tussen ProRail, Rijkswaterstaat en de provincie Friesland. ProRail bouwt niet alleen de tunnels en de flyovers, maar werkt ook bewust en concreet mee aan de bouw en de aanleg van de wegen rondom Leeuwarden.